mij is het het fijnste om iets te creëren met mijn handen, mijn fantasie kwijt te kunnen, maar toch een stukje werkelijkheid na te bootsen. Modelspoorbouw is een hobby waarin veel tijd gaat zitten, want het duurt jaren voordat dit soort prachtige bouwwerken klaar zijn. Veel mensen hebben dat geduld tegenwoordig niet meer en dat merken de verenigingen, waarvan er in Limburg nog maar een paar actief zijn. Nou, het is een uitstervende hobby. Sowieso de prijzen van de treinen. Dan moet je toch al gauw rekenen aan minimaal €100 per locomotief. De kinderen willen meer, een computer hebben, een iPad of wat anders. In Roermond en Sittard zitten ze nog tussen de 40 en 50 leden, maar de meeste zijn gepensioneerd. Dus de vraag is wie de treintjes in de toekomst nog kan laten rijden. En als je bij je tentoonstellingen kijkt en al die andere verenigingen, het zijn allemaal mannetjes die allemaal boven de 50, 60, 70 zijn. Het is een uitstervend beroep, zullen we maar zeggen. En dat terwijl er in stoffige dozen bij talrijke Limburgers op zolder nog wel locomotieven tevoorschijn zullen komen. Nou, daar krijg ik nu wel eens wat telefoontjes van. Of daar geen belangstelling hebben voor om dat over te nemen. Maar over het algemeen zijn dat hobbyisten die gewoon zijn blijven steken in hun hobby. En dat niveau wat ze dan aanbieden aan spullen, ja, dat is niet zo hoog. Niet interessant voor u? Ja, dat is niet interessant. Maar ondanks de vergrijzing hebben deze leden toch nog wel de nodige plannen voor de toekomst. Hier komt een haven die we eruit kunnen halen, daar kunnen we verschillende stukken inleggen. Hier hebben we een stad gepland. Gereed in 2020, tenminste als alles volgens het boekje gaat, het spoorboekje.